Oud-Wanne is Joertoe spielt terug dik 100 skatziekers. Vanwege het 30-jarige bestaan van Kooistra Detectors is er een groot internationaal metaaldetector skatziekers evenement te organiseren. Het grootste gedeelte uit Nederland, maar er zijn hier ook ongeveer 100 Duitsers. Veel mensen uit België, Polen, Oostenrijk, Turkije, Rusland, Amerika. Dus eigenlijk van over de hele wereld. Gewoon wij is ziekje met de metaaldetector een individuele hobby. Ja, het is de hobby. Het is moest het vergelijken met visking. Het is de eerste denkpiepje. En ja, het is altijd een verrassing wat er weer boven de grond komt. Meestal is het een verratte duit of wat dan ook. Het gaat gewoon om daarigheid. Het is puur een hobby. Maar het kan ook mooie dingen opsmieten. Ik heb een zilveren van de gouden trouwring gevonden in Kroatië. En waarom was dat zo bijzonder? Nou, het is natuurlijk altijd bijzonder om een gouden ring te vinden. Maar wij vonden het bijzonder natuurlijk voor degene die verloren had. We hebben op openbaar Facebook gezet en binnen 14 uur hadden we de eigenaresse te pakken. En dat bleek een Belgische dame te zijn. Tranen. Tranen met huilen toen ze bij ons was en ze de ring van mij weer kreeg. Ze vloog me om mijn nek en zo zie je dat ook metaaldetectie mensen blij kan maken. De metaaldetectormanifestatie in Oud-Wanne is het grootste dat hier in Nederland houden is. De organisatie had een paar 100 zilveren munten verstoppen als skat.